Lira Owusu, dit is een heel fijn debuut voor jou. Zeker, scoren bij je debuut is natuurlijk altijd mooi. En ja, ik ben blij dat ik hier sta dan met een goal. En dat we gewonnen hebben, dat is natuurlijk goed voor het team en iedereen is blij. Ja. Beter kan niet. Hoe wordt het gaan vandaag? Het was nog een beetje zoekende, maar voor de eerste wedstrijd vond ik het wel goed gaan. Wat was het plan van Excelsior in deze wedstrijd? Jullie geven verdedigend eigenlijk niet zo heel veel weg. Wat was eigenlijk vooraf het plan om FC Twente te bestrijden? Ja, niet te veel weggeven inderdaad. En ja, het was de bedoeling om niet te ver druk te geven op hun helft. En gewoon rustig te blijven en wachten op de kans, op de counter loeren. Dat zag je ook bij de eerste goal. Waren we goed weg. Nigel geeft hem op Vermeulen en ja, prachtige goal. Dat is eigenlijk ook wel ons plan. Als je nu kijkt, hè, jullie komen hier naar FC Twente. Er is hier een hoop gebeurd in de zomer. Maar we hebben nog altijd wel een aardige ploeg op de been. Als je dan niks weggeeft, dat ja, moet voor jullie ook wel zeker gedurende de wedstrijd meegewegen. Dat je denkt, ja, we hebben het hier eigenlijk niet zo heel erg moeilijk. Klopt, dat geeft zeker vertrouwen voor de ploeg. Maar wat de trainer net ook al zei, we moeten niet gaan zweven. Met beide benen op de grond blijven staan. En niet denken dat we beter zijn dan dat we zijn. Wat de trainer zei. En ja, als we dat doen, dan kunnen we nog meer wedstrijden gaan winnen. Ja, zeker als je dit zo begint, hè, hier, dat is altijd, ik zei dat ook, een goed begin is het halve werk. Dat neem je natuurlijk weer mee naar de volgende wedstrijd. Dat is voor het vertrouwen alleen maar goed. Zeker, zeker. Volgende week Groningen en ja, dan moeten we eigenlijk gewoon weer hetzelfde doen. Nederig blijven en ja, gewoon weer zorgen dat we een goede wedstrijd op de mat kunnen leggen. Je speelt vandaag in de basis, je maakt een doelpunt. Wat mogen we gaan verwachten dit seizoen van Lira Owusu? Ja, ik wil de druk niet te veel, niet te hoog op mezelf leggen. Je hebt toch een doelstelling voor jezelf? Tuurlijk. Ik ga gewoon mijn best doen en ik wil mezelf laten zien. En ja, we gaan het vanzelf wel zien.